Cambuur pakte juist op het nipperke de winst in Volendam. Na het teleurstellende verlies verleden weekend in Eindhoven voelde het kwartje nou vol de goede kant op voor de Ljouwters. We hebben het ontzettend moeilijk gehad vandaag en we zijn ontzettend blij en trots op iedereen dat we door zijn blijven vechten en dat we die punten hebben binnengehaald. Doch sjocht het er lang net naar uit dat Cambuur de punten in eigen huis houden kan. In de 16e minuut is het Kevin van Kippersluis die de Volendammers op voorsprong zet. Bij een knap schot in de lange hoeken. Bij het altijd kritische publiek van de Ljouwerters siepelt het cynisme al wel naar boven. Maar Cambuur forceert altijd kansen. Door het werkje creëert Martijn Barto de kans op de liekmakker. Sergej Hoefdraad rekt het er wel net op. En zo blijft het bij het skoft 0-1. In de tweede helft smiet Sipke Hulshoff al zijn onvallende troeven erin. Houtkoop, Van der Streek en Hemmen. Maar goals levert het eerst nog net op. Het publiek wordt weer de 12e man en Cambuur drukt terug. Geen hands, maar nog wel balbezit. En dan Van der Streek. In de 22e minuut maakt het Sander van der Streek nog geen 4 minuten in het veld. De dik verdiende liekmaker en Ljouwt Cambuur er weer in. Als je een 1-0 achterstand recht zet, zeg maar, naar een 1-1, dan is het vaak zo dat je dan die 2-1 ook nog eens scoort. En dat wouden wij nu ook. Dat moest gewoon. Dat moest voor ons, dat moest voor het publiek, dat moest gewoon voor Leeuwarden. De jacht op de volle winst gaat iepen. Michiel Hemmen bij de holle, geen goal. En de tijd tikt terug. De derde minuut van de blessuretijd. En dan het moment van de man die het meer dan 150 keer voor Cambuur in actie kwam. Martijn Barto. Cambuur wint in de allerlaatste seconde van Volendam met 2-1. Ja, vandaag was het mijn beurt om in de 90e minuut nog één keer aan te leggen. En via een medespeler belandt hij in de goal. Dat is wel eens lekker. Eindelijk zit het dus mee. Bij Eindhoven wie het zeer onder de maat en dan is het goed, was wel lekker. Ik denk het zeer verzinnen als dan echt een keer echt in de 10 seconds pakt. Nou ja, een mooiere apotheose kunnen we net hebben.